Daar kan ik niet precies het antwoord op gaan geven. Maar wat we wel weten is dat een cognitieve inspanning invloed kan hebben op onze motoriek. Deels zal dat ook komen omdat cognitieve inspanning energie vraagt. En het brein maakt ook keuzes, waar zet ik al mijn energie in. Dat kan er dus voor zorgen dat als een cognitieve inspanning doet, dat er dus minder mogelijk is motorisch. Maar hoe dat dan zit dat bij een ME-CVS-patiënt een cognitieve inspanning is geweest en pas later ook nog problematiek met motoriek, dat weet ik nog niet zo goed. En ik denk dat het heel belangrijk is om het goed te gaan onderzoeken. Maar ik hoop daarmee wel het aan te geven dat er dus wel duidelijke relaties zijn tussen verschillende hersendelen in de aansturing van verschillende processen. Zeker. De spieren kunnen goed zijn, maar de signaalfunctie kan anders zijn, verstoord. En ik denk dat het een hele belangrijke vraag is in de context van ME/CVS. Zijn er nou veranderingen in het spierweefsel die ervoor zorgen dat het spierfunctie beïnvloed is? Of zit er juist verandering in de aansturing van de spieren door onze hersenen en de signalen die via ons ruggenmerg bij de spieren komen? Maar wat dan belangrijk is, er kunnen dus verkeerde signaalstoffen of de hoeveelheid van signaalstoffen kan anders zijn die vanuit het zenuwstelsel komen naar de spieren. Maar het kan ook zijn dat de spieren anders luisteren naar die signaalstoffen. Dus ik denk dat het essentieel is om volledig begrip te krijgen door naar al deze elementen te kijken. De spieren en de aansturing van de spieren door ons zenuwstelsel. Ja, hele leuke vraag. We gaan naar auto-immuniteit kijken en de relatie met de verstoring tussen het immuunsysteem en het zenuwstelsel. Dus in ons project Energize Me gaan we specifiek kijken naar auto-antistoffen. Dat zijn eigenlijk antilichamen die gericht zijn tegen lichaams-eigen eiwitten. En die spelen een belangrijke rol in auto-immuniteit, waar het immuunsysteem ons eigen lichaam gaat aanvallen. Er zijn indicaties dat er dus auto-immuniteit aanwezig is in ME/CVS. En wat wij willen gaan doen is onderzoeken welke auto-antistoffen zijn er aanwezig in deze patiënten en kunnen die nou voor verstoringen zorgen in het celmetabolisme van immuuncellen. En dan gaan we specifiek kijken naar de monocyt. Waarom de monocyt? Omdat we daarvan weten dat dat een belangrijke cel is in de communicatie naar het zenuwstelsel. Dus we willen weten, gaan die auto-antistoffen veranderingen veroorzaken in die monocyt op een celstofwisseling en zorgen die veranderingen in die celstofwisseling tot een andere functie. In die zin gaan ze anders praten met het zenuwstelsel. Dat gaan we helemaal in kaart brengen. En waarom gaan we dat doen? Omdat we dan ook denken dat we aanknopingspunten gaan krijgen waar we op kunnen ingrijpen. Om die verstoring niet meer te laten plaatsvinden. En dat kan dus voor zorgen voor mogelijke therapeutische interventies.